Ja, je krijgt het niet geleveld. Ja, maar hoe zit het bij jou eigenlijk, Erik-Jan? Want jij bent ook iemand die niet in staat is om een fatsoenlijke relatie vast te houden. Nee, ik ben dus ook niet naar de bioscoop geweest. Dat doe ik niet. Nee, dat vind ik echt heel... Ik ken mensen die gaan in een eentje bijvoorbeeld naar een restaurant. Ja. Of naar een bioscoop. Maar dat is een enorme drempel voor me. Gek, hè? Ja, als je ergens alleen naartoe zou moeten gaan. Ja, doe het. Nee, je gaat liever eerst tinderen en dan kijken wie je mee gaat. Nee, tinderen? Nee. Ik had vorig jaar kwam een collega van die zei... Nee, dan moet je op Tinder. Dus ik had zoiets van, nee, je moet toch op Tinder. Tinder is toch alleen maar puur voor seks? Nou, dus ik had het gedownload. Maar ik kreeg gewoon een RSI-duim om alles naar links te swipen, weet je. Dat is, nee, dat... Maar is dit er zoveel afval tussen dan? Nou, nee, maar... Nee, ik vind het een beetje freaky. Nee, ja, ik heb altijd zoiets van, als mensen zich aanbieden op internet... En het zal niet zo zijn, maar ik heb het idee dat er dan gewoon iets mis is met je. Ja, maar je zegt... Jan. Ja, yo. Maar als jij op Tinder gaat, Tinder is in mijn beleving van wat ik altijd heb begrepen en gehoord. En zelf heb gedaan. Tinder eigenlijk puur om seksdating. Nou, nee, dat is Grindr. Natuurlijk, joh. Nee, maar aan die verkapte blind dates, dat doe ik ook niet, joh. Nee, ik heb dat één keer gedaan en toen werkte ik nog bij een ander station. En lang geleden. En toen had je nog ICQ, ken je dat nog? Ja. Dat is de voorloper. Oh, ja. En het resultaat van die dating kan praten. Nee. Toen hadden we afgesproken bij IKEA Zuidoost. Oh ja? Heel veilig. Hele grote parkeerplaats. Dus op een gegeven moment reed ik daar zo. En toen had je nog... Je had alleen maar sms en bellen. Ja. Dus nou, ze stond klaar in een Volkswagentje. En ik kwam zo aanrijden. En ze zei, wat voor auto rij jij? En toen had ik gezegd Mercedes. Maar ik reed gewoon zo'n oude kleren Fiat. En toen kwam ik aanrijden en ik zoeken. En ik kon nergens iets vinden. En toen reed ik nog een keer heen en weer langs die IKEA. En toen... Zei, waar sta je dan? Ja, bij de ingang met een wit Volkswagentje met een rode motorkap. Want die had waarschijnlijk een ongeluk gehad en die was dus niet gespoten. En er zat gewoon heel veel vrouwen. Jammer het. Het was dus gewoon een enorme walrus. Telefoon uit, nieuw simkaartje gekocht. en daarna nooit meer gedaan. Nee, nee, het is gewoon niks voor mij. Nee, dat blijft ons liever 100 jaar vrijgezel. Maar, jij hebt ook niet het talent. Dat is wel grappig. Af en toe dan doen we gewoon datgene wat we eigenlijk gewoon heimelijk zouden moeten bespreken. Doen we dan in het openbaar. Maar jij bent gewoon niet in staat om naar het geluid van een vrouw te luisteren. En naar wat ze zegt. Om te snappen dat ze leuk is of niet leuk is. Want jij me ooit ook een keer verteld hoe jij verdwaald bent geraakt in een van de oude volkswijk in een provinciestad. En dat je dan voor die deur stond, je belde aan. En in de verte, Roland, hoorde hij dit. Dat was Drieberg. Niet aanbellen. Toen had hij al aangebeld. Nee, ja, maar daar ging het al mis. Want er zat zo'n jaren 30 bel zat er op die deur. Dus dan heb je aan de voorkant heb je er gewoon een knop. Maar aan de achterkant hangt meteen zo'n grote bel. En dat was eigenlijk al een teken van get the fuck out of it. Nee. En toen ging die deur open, Roland. En het was echt, ja, maar op een gegeven moment, ik kon ook niet meer terug. Ik zat gevangen in een soort van, ja, dat was verschrikkelijk. Ik heb ook heel lang gedoucht. Met een ijzeren spons. Ja. Was het oma in de string die open deed? Die in de binnenkant? Nee, dat was gewoon een soort van piramide met voetjes. Het was echt heel... We hebben het er niet meer over, Roland. Hoe is het met jou? Ja, met mij gaat prima, jongen. Deze was echt... Oh nee, ja, want die had trouwens ook de bed op de grond liggen. Gewoon zo'n matras. Ja, ik wil het er gewoon eigenlijk... Ik ga het er toch over hebben, maar ik wil het er helemaal niet over hebben. Doe maar. Ik ga het er ook niet meer over hebben. Doe maar. Nee, Roland. Op de grond? Nee. En dan zeg je nog met licht aan ook nog. Nee, sowieso. Nee. Want daar heb ik een trucje op gevonden. Voordat ik bij iemand naar binnen ga, dan ga ik gewoon naar die meterkast buiten in zo'n wijk. En dan steek ik gewoon eerst in de fik. En als de hele wijk plat ligt, dan ga ik naar binnen. Ja. Oh man. Ja, en dan de volgende ochtend wakker worden en dan zoiets van... Maar wat heb ik gedaan? Nee, maar dat moet je ook niet meer willen, joh. Weet je, nee. ik ben geen 20 meer, weet je. Ik ben 46, ik heb sowieso... niks gaat meer natuurlijk, weet je wel. Ik moet echt aan de meest verschrikkelijke dingen denken... wil er nog een beetje bloed naar de... Nee, weet je, ik ga niet meer die moeite doen. Nee, dan zeg ik dan maar gewoon tot mijn 70ste op de PlayStation zitten. Nee, heb je echt gevraagd aan dat zekere onderdeel van jouw lichaam... om daar geen bloed meer te laten passeren? Of, Het gaat gewoon niet meer. Nee, ik ben te lang vrijgezel. Ik weet het niet. Nee.
Nee, er gaat gewoon meer handen naar meer bloed naar mijn handen om die controle van die plep PS onder controle te houden. Nee, het is gewoon. Ik weet niet. Ik denk dat ik gewoon eeuwig vrijgezel blijf. Prima. Klaar.